Goedemiddag. Is dit de oase? Nou, dat staat hier. Mogen we even een preutje komen maken? Ja? Oh, kijk wat leuk. Je maakt zo ongeveer alles in wat los en vast zit. Nou, niet zo ouderwets wat groenten is en zo allemaal, dat doe ik niet, dat vind ik niet leuk en dat vind ik ook niet lekker, maar dat wel is, ja, maar groenten allemaal, maar dat vind ik nog niet. Wat een leuke plek. Dankjewel. En vinden de Pieterpadders, zoals je ze noemt, vinden die hier ook een onderdak? rustplaats. Slapen? Nee, dat doen we niet. Nee. Dus dan kunnen ze hier een kopje koffie drinken of wat anders, maar nee, dat doen we niet. Het is goed. Maar je deelt wel een stukje van geluk Geluk. met... Privé, ja, met wandelaars en ja. Ook fietsers en wandelaars. En, ja. En wanneer ziet je ermee begonnen? Dit doe ik nu, of ik 3 jaar. 3 jaar. Dit is het derde jaar. En waarom? Zomaar. We hadden vroeger altijd open tuinen en ja, dat doen we niet meer. En nou, het was op een gegeven moment, de hype van de open tuin is gewoon weg. Er kwamen gewoon weinig bezoekers en zoiets en allemaal. En de hoofdverzet was even mee bezig en het was mooi weer. En dan zei ik tegen mijn man ook van, zullen we nu het bord buiten zetten van, het is schoon weer, kan een leuk bezoek komen van. En ja, en zo, een ander bord en nog een ander bord en toen is het eigenlijk gegroeid. Zo van, Ja, want het bord was voor ons ook de trigger. Want ik vond het leuk, zo van, als je nog putjes over hebt, dan kun je ze hier brengen. ja. En het woordje oase, dat brengt bij mij altijd iets van avontuurlijk, mooi. Een plek waar ze op 10 krachten komt. Als ze bijvoorbeeld 3 dagen door de woestijn gekropen is, ben ze enorm blij met een oase. Ja, dan heb ze gerust nu. Nou ja, kom maar kijken in de tuin van een stukje mogen. Reuze benieuwd. En hoeveel tijd breng je door in nog tuin? Wat volgens mij ook lust en leven is. Wisselend. Van, ik heb dagen toen ik heb binnen niks in de tuin en ik heb ook dagen, zoals nu ook, we zitten allebei bij de man. Oh, ik zie Ja, daarachter. Ik zie wat bewegen. Er zit nog iets van, er zit touw van en ja, het is mooi weer, dus ik kan ze lang genoeg binnen zitten. Zo is dat. En ik zie ook dat de prijzen enorm... het zijn kantineprijzen. Ja, dat is goed. Vooral het niet echt nodig zo van. Nee. Nee, ik bedoel, ik moet ook dingen inkopen en dan wil ik dat terug en verder is het goed. Zo van. Maar bijvoorbeeld een appelsapje, maak je dat zelf? Nee. Nee. En dat inmaken, hè? Ja. Waar is dat, hoe lang doet je dat al? Want dat is toch wel een specifiek... En dat doe ik misschien al meer dan 20 jaar. En dan deed ik het ook, maar we waren het kleinschalig houden. En we houden ook allebei een baan en we zijn allebei eerder gestopt met werken van. En als je meer vrije tijd hebt, dan kan je ook meer kleinfruit aanplanten. En ik heb meer tijd om te plukken en te verzorgen, zo weer allemaal. En waar heb je het fruit staan dan? Achter in de tuin. Hoe ver loopt het nog door? Vanaf 450 meter. Nee! Ja. Ja. Gaat u voor? Of nou, wacht, mijn sheer, dat is wel belangrijk en de rest is niet belangrijk. Dat ze die ook niet weghalen? Ja, nou, dat is wel nooit, hè. Nou, dan neem ik ook, als ik dan toch loop, dan pak ik alles. Al zet je daar voor hoe hem neer, hé? De wit nooit weer er allemaal rondlopen. En hier zit van? We zien van L1, Ah, van het programma Onderweg. ah. Waarbij we lukraak door onze schone provincie rijden. Op zoek naar mooie plekjes, mooie verhalen, leuke mensen. Maar hier gaan we al vaker bezoeken van L1. Meneer met de fiets. Meneer met de fiets.
Ik denk altijd, dat sticht de meneer met de Ik fiets, ben dus ook- Frank. Ik ben ende met de fiets. Zie ik ze gewoon niet weten. De Heb je meneer- een Poolse echtgenoot? Nee. Volgens mij, de meneer van alleen de Poolse echtgenoot is toen nog eens met zijn vrouw gekomen en een schoonzuster en zo. En die hebben uitgebreid koffie gedronken en. Moet ik eens even op gaan beroeden, wie dat dan geweest is. Misschien zijn mijn man de naam nog weet. En hier rechts, wat is dat, een theehuisje? Dat is een theehuisje. Nou, dan mogen we daar ook zien, maar dan moet je even de sleutel pakken. Hup. Hallo. Dat is een shop, er is een kruiwagen, versnipperaar en dergelijke allemaal. Dat hebben ze ook allemaal nodig. Zo. Dat heeft ze nu, als ze een tuin heeft die zo Ja. goed is als... Wat is dit, een grappige boom? Hey. Er komt degene die aan de namen van binnen van alle bomen weet. Goedemiddag. Hoe heet deze boom? Dat is een Cornus Florida. Een Cornus Florida. Cornoeien. Oh, cornooien. Cornoeien, en dat is dan Florida. Dat bloeit in de vroege voorjaar. Een beetje crèmeachtig. Ik vind hem nou ook nog mooi. Dat is een mooie bladderen. Alleen. Cornooien. Cornoeien. Dus ja, dit is ook cornoeien. Maar dat is wel een heel lange soort. Het is een beetje een duidt een beetje ouderwets aan, de naam cornooien. Ja. Vooral die rooitakken. Die werden veel gebruikt in bloemstukken. Ja, bloemstukken. Ja, het groeit wie een weerwagen. Hey, nou zei ook wederhelft net van, je ziet allebei eerder gestopt met werken. Ja. Ja. Heerlijk liep ik dat. Ja. En dat ging ook financieel. Ja, op een gegeven moment heb je minder, maar goed, we kennen er makkelijk van leven, we kunnen doen en laten hoeveel zin in hebben en we kunnen nog op vakantie dus gaan. We moesten meer. Chris begrijpt met toch zo'n punt, ik heb in de administratie gewerkt. Dat computergebeuren, dat wordt eigenlijk altijd maar weer een nieuw programma, weer een nieuw programma, weer een nieuw programma. En toen, ja, op een gegeven moment, hij heeft het een beetje gehad. En Ja, en betekent ook een punt. ja, zo met die van- herindeling, veel zich gewend altijd vrij lang op vakantie te gaan. En dan kan je van 6 tot 8 weken. Oh. En dat kostte binnen de vreugdebaas, kost dat gewoon. Want in het seizoen, als iedereen wou gaan, dan waren veel daar. En dan kwam een nieuwe en dan zei meneer, dat is afgelopen, nog 2 weken. Ik zeg, Marcel, ik ga morgen een afspraak met de ABP maken. En dat heb ik gedaan, en daar heb ik pensioenen voor getrokken. Ik zeg, ik hou ermee op, dat kan niet. Ik zeg, ja, dat... En hoe lang heeft het geduurd voordat je het voorbeeld gevolgd hebt? Nou, ik heb er nog 3 jaar doorgewerkt. Zo van, ja. Ja, ik ben nog jonger van en op een gegeven moment had ik het ook gehad. Zo, en dit is goed, punt, klaar van. Want hij had ook gezegd, als ik toeskwam, ik ga dit leuk doen en dit leuk doen en dit leuk doen. En dan denk ik van, Dat is mannen-ei. en ik denk van, ja, maar ik heb ook nog gewerkt. Zo van, ik heb ook wel eens even zin in iets. Ik hoef niet altijd wat leuks. Zo van, Maar als ik meneer dan huur zeggen van, we gaan geer 6 tot 8 weken op vakantie. Ja. Maar wat gebeurt er in 6 tot 8 weken met deze tuin? we gaan heel vroeg in het voorjaar en heel laat in de herfst. Dan is de tuin op rust. Ah. Kijk, als je pakt november, december, januari, februari, maart nog, die 5 maanden kent ze weg. Dan is de tuin. En wat we nu ook doen, we zijn best vroeg in het jaar, ze hebben er van alles aan doen. Zo van wat nimmer gedaan hoeft te worden. En wat klaar is klaar. Van, nou ja, dit jaar zit ik gewoon niet weg in verband met de corona, van, Ja. maar anders ja, ging gewoon weg. Ja. Wie is dat dan voor... je ziet misschien dan wel het prototype van Limburgers die doen waar ze zin in hebben. Zelfs Nee. eerder stoppen met werken. Dat weet ik niet. Of je het Nou, volgens mij heb ik dat net een uur gezegd. Maar wie moeilijk is dan die coronatijd voor oog? Want ja, de vakantie gaat dan dit jaar niet door. Ja, maar ik denk dat we het zelf samen ook over gehad. We reisden vrij veel naar Azië. En ik denk dat we nu gewoon moeten zeggen, dat hebben we gehad. Die herinnering die heb ik. En wat nog in de toekomst komt, dat zien we wel. En nou ja, gisteravond hadden we het ook over. Nou, ik wil een keer, 2 landen wil ik nog bezoeken, daar ben ik nog nooit geweest. In 1 land wil ik nog een keer terug. En is het niet, dan is het niet, maar liever wel. En nou, laten we hopen dat het wel nog komt. En welke plekken zien dat? Nou, Japan en Iran. Oké.
Bijzonder. Ja, Oh, Iran? Ja. Waarom Iran? cultuur. En wat verhuren, de mensen moeten geweldig zijn. Enorm lieve mensen, ja. Ja, Kijk, dat regime kan ik toch niet veranderen. Nee. En dat hebben ze met heel veel. En als ze daar nog eens kijken waar overal gaat is, wat het niet zo goed is als in Nederland, Dan moeten we dan moeten ze toezien. toezien. Is een vakantiebestemming voor ook onlosmakelijk verbonden met natuur? Ja. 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 Ja, want die Japanreis, dat wordt toch een natuurreis geworden. Ja, ja, ja. Terwijl ik vind, we zijn ook een paar keer in een woestijn geweest. Dat is ook heel mooi, maar het is ook natuur, maar het is een hele andere natuur. En hij had ook gehad. Maar ik persoonlijk heb liever zo'n natuur, waar veel groen is. En lekker rijden. Ja, dat is ook heel belangrijk. Ja, dat is ook Limburger voor, hè, als Bourgondiër ziende. maar ik denk dat andere volkstammen ook geen lekker rijden. Ja. En tot slot, dat eiland. Eiland? Ja, gezegd, ik wil ook nog eens een keer naar een eiland. Nee, nog een land, maar daar zijn we al een paar keer geweest, maar daar wil ik ook graag terug. Of vooral om een lekker eten. eiland. Ja, en Ja. dat is? Vietnam, Want? lekker eten. Lekker rijden. Vis. Vis eten. Ja, en ook heel vriendelijke lui. Van, Ja. ja. Een mooi land. Dus als ze een keer niet meer werkt, Ja, we kunnen altijd ook een keer bij ons langskomen om een bucketlistje samen te stellen. ken Met ik goede een tips. lonely plan en een reisgids metgeven van lang geleden.